Welkom terug bij de Vastelovens Marathon, live televisie vanuit het retailpark in Remunt. En ja hoor, het klok zegt op 10 uur en 39 minuten. We naderen zo langzamerhand de finale tijd voor de hap. Niet dat we honger hebben, maar met de hap bedoelen we totaal geen angst. Ik introduceer graag Emiel Gijssen en Harve Koelen. Emiel, wat is hap? De hap staat voor Helder Oud Prinsen. Helder Oud Prins, dus ooit best ik prins geweest? In 2004 in ieder geval, ja. Ja, en nu heb ik een heleboel prinsen hier allemaal gehad. Wie kijk sticht terug op toen prins zien? Het is een belevenis die ontzettend uniek is. En ja, het zijn allemaal van die clichés. En er zitten een paar hoogtepuntjes in die leven, maar dat is er één van. En dat is ook zo'n cliché van, dan moest het eigenlijk een metgemaakt hebben om dat te bevatten. Dan komen ze in een wereldje terecht waar ze tevoren wel tegenaan kieks. Maar om het echt te beleven, dat is het meest geweldig. Dan moest er dus prins zijn geweest in Heil, daar kun je het dan eigenlijk op neer bij die gangmakers. Dat sowieso, dat vind ik een... Dat is eigenlijk wel een absolute voorwaarde. Ja, natuurlijk. Zeker bij de gangmakers. Ik weet niet of ik in een ander dorp gedaan heb. De hoonsmachine niet. Emiel, even nog eens gaan kijken. Je hebt dan toch eigenlijk een aparte organisatie neven die gangmakers. En je hebt ook aparte activiteiten. Ja, dus heel veel van deze mensen zijn ook actief binnen de Vastelovensvereniging, de gangmakers natuurlijk. Maar de HAP is eigenlijk een aparte club, ja, Oud Prins, maar we zijn zelf vrij actief. We organiseren zelf ook activiteiten zoals gisteren hebben we bijvoorbeeld Nacht van de Helder. Of Nacht van de Helder, ja, de Nacht van de Helder Oud Prins gehad. Het is gewoon in een café, een soort kleinkunst gebeuren met allemaal happers die zelf sketches doen. Leedjes, we maken leedjes. We hebben zelfs een keer in de finale van de LVK gestaan met de Fluit in de Jering. In 2005. En dit jaar hebben we zelfs in Heil voor de eerste keer het leedjesconcours van Heil gewonnen. Dat hadden we nog niet. Dat was dus nog niet gelukt. Dus dat is niet normaal gelukt. Toch eens de eerste keer. Je doet dus ontzettend veel activiteiten. Maar moet ik dat een beetje zien als het prinsenbloed kroept, wordt toch niet gewoon kent? Ja, nou, als je dat eenmaal metgemaakt hebt, ook daarna, het leven is niet afgelopen. En het kriebelt en het jeukt. En er zit met een clubje bijeen met ervaringen op dat gebied. En we willen toch het te doen blijven hebben. Dus... we gaan gewoon lekker weer. We vragen elke vereniging, wij willen ze in het sunke zetten. Nu kom je met Har. Waarom Har? We willen Har in het sunke zetten, omdat, er is natuurlijk een clubje van allemaal gaat egootjes bijeen. Hè? We hebben allemaal een keer op die tafels gestaan en op de wagen van wij zijn het. En om dat hele clubje bijeen te houden en toch dingen met de voet op de tafel te houden en te regelen van, en nu moet dit en dat gebeuren. En dat zo laat gaan we. Daar hebben we één werkpaard voor en dat is Har. Ja, Har voor Koelen, dan ligt maar een zoet. Wie hield ze al die egootjes bij een van die prinsen? Nou, je wil nog echt gelachen achter me. Nou, natuurlijk. Die lachen natuurlijk heel geer, hè. Maar die zijn natuurlijk heel erg blij ook natuurlijk mee dat ik verhoor deze zaken allemaal zo goed mogelijk probeer te regelen. Dat is ook namelijk heel erg belangrijk. We hebben allemaal een keer voorop mogen lopen. En natuurlijk in dat ze ook het voor het dorp mogen betekenen, ook daarna nog. Dus het is niet zo schoon als ze zeiden, geef ik. Hey jongens, kom op, we pakken ons bijeen. En we doen ieder jaar, laten we weer nu zien, in een bepaalde vorm. Wie ze spreken, de hapnacht, het leedjesconcours en noem maar op. Zo zijn er een aantal activiteiten bij ons in het dorp. En dan was natuurlijk in 84 de prins, hè? Ik ben een 84 prins geweest. Ja, toen Stig klaar was met prins in, wordt dat beruchte zwarte gaat? Ja. Dat is dan heel even. Dan kreeg ze natuurlijk alle aandacht, uit alle heuk, uit iedereen vind je geweldig en alles. En ineens is het afgelopen. En dan staan ze daar. En staan ze daar, die jongens. En dan zeggen ze, we hebben alweer harde neesten. We worden dat ook alweer. Dat heb je er allemaal een klein beetje achter me, dat zwarte gaat. En dat is de betekenis van hap, hè, natuurlijk. Maar lief. Dat is de betekenis van hap, samen dat zwarte gaat doormaken. Samen dat zwarte gaat. Ieder jaar, op het moment dat wij bij ons weer de nieuwe prins uitroepen, dan komt een oude prins. Die moet dan boven, kan er zijn laatste woordje doen. Dan wordt ze door de prins van het vorig jaar begeleid door de zwarte tunnel. En daar staan wij dan als oud prinsen met z'n allen klaar, met zo'n grote lange zwarte tunnel. Daar vind jij onderweg zijn bolheutje, zijn sjaal, zijn slupjas en alles wat er bij hoort om bij ons toe zich te vullen. Ja, en nu moet ik zeggen, nu zit je met een grote groep gekomen. Ik zie inderdaad wel gaat oud prinsen qua leeftijd, dat zou zomaar kennen. Maar nevendig zit toch wel een hele jonge generatie. Is dat de toekomstige leden van de hap? Nou, ergens moet ze natuurlijk zorgen dat er aanvuur komt van hoe En wat is nu nog zo als ze daar jongens en meisjes bijpakt in het dorp die carnaval geweldig vinden. En dat is ook een van mijn stukjes wat ik geweldig vind. De jeugd begeleiden bij ons in het dorp en alles. Waar wij dadelijk in de toekomst op onze oude dag misschien kunnen genieten. Dat zie je ook, ik ga het voor ons doen. Dan zou ik even willen voorstellen, God je heel even staan, dan wordt je even voorgesteld. Ja. God even staan, onze jeugdprins en prinses. En stil ze me heel even voor. Ja. Goed, ik heb aan deze kant prins Bas de eerste. Bas de eerste. Hij heeft natuurlijk
Hij heeft natuurlijk ook een charmante prinses, prinses Rafke. Prinses, hey! En zoals je weet, die zoekt natuurlijk ook een adjudant Stef. Hey! Kom maar weer terug zitten, Har. Bedankt voor deze tekst en uitleg. Ik merk het alweer, de vasteloven in Heil. Dat is dubbel oké, hè? Oké, bedankt voor uw komst. Goeie vastelovend in Heil. En ik kan maar één ding zeggen. Bedankt en adieu, hè?